gezin in Syrië zat rustig in hun huis. Ze kletsten wat of lazen een boek. Tot het moment dat hun leven voorgoed veranderde. Door de oorlog raakten de gezinsleden elkaar kwijt. Ze vluchtten en kwamen allemaal in andere landen terecht. Dat is wel een heel arm gezin, zeg. Misschien moeten we ze helpen. Wie zijn het dan? Dat zijn hele arme kinderen, maar ik wil wel een broertje erbij. Kom maar met ons mee. Nee, wij hebben toch wel genoeg ruimte. Ja. Oké, kom maar mee. Een gezin uit Zwolle wilde de twee gevluchte kinderen maar al te graag helpen en nam ze mee naar huis. Bij het huis aangekomen gingen ze rustig aan de keukentafel zitten. En de gevluchte kinderen probeerden uit te leggen wat er was gebeurd. Huh? Wat zeg je nou? Ja, misschien kunnen we het uit te leggen. Jullie? Dat ging natuurlijk nog niet zo gemakkelijk, want het Zwolse gezin kon de kinderen niet verstaan. Toch lukte het uiteindelijk om duidelijk te maken wat er was gebeurd. Dus jullie zijn gevlucht uit Syrië. Maar wat doe je dan met dat boek? Lezen. Laten we dat boek eens zien dan. Oh, die zijn het veel over ogen. Nou, dat komt wel goed uit, want mijn zoon is blind. Zou je hem kunnen helpen, denk je? Natuurlijk kon ze dat. En ze ging meteen aan de slag. Ze heeft gewoon een drankje gemaakt waardoor we blinden weer kunnen zien. Dat moet echt de hele wereld weten. En dat gebeurde ook. De journalisten over de hele wereld kwamen erop af. Op deze manier kwam het nieuws over de hele wereld op tv. Welkom bij het nieuws van vandaag. We hebben echt drie nieuws voorgekomen. Er is een jongetje beter gemaakt door twee kinderen uit Syrië. Het is gewoon zo ongelooflijk door speciaal drankje. Het is weer een nissegolf. Nissegolf, zo nog afgekomen. En zie je net. Maar ook weer iets. En je hebt gehoord. Ja, maar geen heb meneer. Ze hebben een jongetje. Ze hebben een graag gehoord. Ze hebben een Doordat het nieuws ook in andere landen op tv kwam, wisten de andere gevluchte gezinsleden waar die twee kinderen waren. Op deze manier kwam het hele gezin eindelijk weer bij elkaar.